even op de tafel liggen. Als het feestje klaar is, mag je iemand kiezen. Goed. We hebben nog niet alle kinderen, maar ik denk dat ze allemaal nog wel binnen zullen komen. We gaan toch lekker beginnen met jouw feest. Heb je al ergens anders feest gevierd of is dit je eerste feest? Omdat je zes wordt. Eerste feest. Je kan nog niet vragen wat je voor cadeautjes hebt gekregen. Dan ga ik dat maandag doen. Na het weekend heb je vast een hele waslijst. Wat heb je gevraagd? Wat zou je echt heel graag willen geven? Een vis en nog. Ik heb een vis. Ga ik maandag kijken of je die gekregen hebt. Vraag. Misschien heb je wat anders heel veel gekregen. Dat is denk ik echt heel veel Lego te gaan. Maar je wil ook graag Lego? Ja. Nou, ik heel erg van Lego. Ja, dat zie ik hier in de klas ook wel. Ik ben benieuwd maandag wat het gaat worden. Ja, je mag kaartjes kiezen, hè? Want we kiezen altijd kaartjes net zoveel jaar als je wordt. Hoeveel jaar ben je ook weer nu? Zes. Doe gewoon net of je wel echt zes bent. Ja. Nou, zes kaartjes kiezen. Zet ze maar in de standaard, dan weten we hoe jij je feestje wil vieren. Wat wil je allemaal doen? Hier zet ze maar in. Als je niet op vast houden. De piraten Playmobil. Lekker met een vriendje. En je wil een cadeautje kiezen. En wat wil je? Ja. Met de Barbie spelen. Ik denk jou ook wel echt een jongetje voor. Heerlijk met die Barbie spelen. Nee. Heel stoer voor, hè? Een kleur aan het kiezen, sminken. We gaan lekker muziek maken, zie je dat? Ook een heel groot feest hier. Wat nog meer? Dan moet je ook een spelletje kiezen of met buiten spelen. En dan moet je ook spelen. Nee, straks buiten met z'n allen een leuk spel. Precies. Ik wil toch niet. Ze niet meer op, zie je, het wordt tijdens je naar groep 3 gaat. Je wordt veel te oud voor mijn klas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Het wordt tijd dat jullie met z'n allen...